RTV NOF. Zomerradio. Hoi Rika. Hoi Hans. Nou, daar ben we weer. Ja. En nou natuurlijk, waar we alles weten, hoe die Grutte... Ja, wat is het? Is het een hobby? Is het werk? Wat is het in werk? Ja, het is deels hobby, deels werk. Ik kan er niet helemaal mijn werk van maken. Nee, dat niet. Ik hou het nog in de hobbysfeer, want dan zou ik het veel groter aan moeten pakken. Ja. En dan heb ik daar hulp bij nodig en daar komt veel bij kijken. Nou, ik ken al die bouw even vregen natuurlijk. Hè. Maar lees even nu. Wat zullen we hier al je lezen? We zullen je vachten lezen. Ja. Maar dat is best wel speciaal. Want dit komt uit in eigen boerderij, toch? Ja, dat klopt. Ik fok Gotland pelschapen. Dat is een Gotland pelsschapen. Dat ben gewoon een skip, maar Nee. Het zijn wel gewoon de schapen. In die zin dat het een schaap is. Maar het is wel een speciaal ras. Het is een Zweeds ras. Het is een kruising tussen een karakoel en een Guttevaar. En dat is ontstaan op het eiland Gotland. En daar is dus dit ras ontstaan. Het speciale van dit ras is dat ze het is een heel rank schaap. Het is niet echt een vleesschaap. Maar ze hebben een prachtige vacht. Die dus, en ik hoor het dan ik om natuurlijk. Ja, hè? Maar die vacht die broek dan weer voor een hele prutte. Ja, die is voor verschillende dingen te gebruiken. Ik heb hier dus de geschoren vacht van, dat noemen we winterwol. Ga ik het erbij pakken? Ja. Ik ben nieuwsgierig. Ja. Ik vind dat, dit is echt... Dit is alleen maar wol, geschoren. Ja? Vlak voordat de schapen moesten lammeren. En daar zit dus onderwol in. Die hebben ze onderwol? Ja, onderwol. Die hebben ze gekregen doordat ze in de winter in de kou gelopen hebben. Nou is het hier niet zo vreselijk koud. Nee. Maar ze vormen wel die extra laag als bescherming tegen de winter. Oké. En dat is heel geliefd bij filters. Ik heb vanmorgen nog een mevrouw gehad in de winkel van vakwerk in Dokkum. Ja. En die heeft nog zo'n vacht gekocht. Dat is, ik geloof, de 3e of de 4e al. En die maakt daar de prachtigste dingen van. Sjaals en Maar ik zag dat meestal deze Sabel Hollywood. Oh, die kan wel bij de bank lezen. Ja, deze wel. Oh, die maar dit is dus dit is alleen de wol. Ja. Maar dit is ook de huid. Oh, dat is echt de huid. Ja, het is de huid echt voor. Ja, en dit is even een ander verhaal. Want dit schaap dat huppelt nog vrolijk in het natuurgebied. Ja? Maar dit schaap is dood. Ja, dat is zo wat raar liedje, denk ik. Hè? Dat is zo wat raar liedje. Maar oké, dan hebben we de wol, John. Ik zet even weer waarom, ja? Het is al heel live televisie, hè? Dat ken al, hè? Ja. En wat zullen we hier? Want hier is bezig met slof van. Dit is een ander schaap. Want de Gotlander heeft een vrij dunne huid. Oh. En een hele mooie, soepele huid. Ja? En daar kun je heel prachtig kleding van maken. Oh, zullen we er even heen? Ja, Ik ken nog krek even. Dit is het voorbeeld van een jas. Dit wordt een hele fijne, draagbare jas. Wordt dit de buitenkant of de binnenkant? Dit is de buitenkant. Ja? Maar omdat de wol er nog in zit, is hij natuurlijk heerlijk warm. Want dan hoef je hem niet te voeren, want de wol is de voering. Oh, zei je. Als je hem in elkaar gaat naaien, wordt die naad naar binnen geslagen, dan is de wol weg. Dat doe jij al je thuis? Ja, nou, deels thuis en deels in Dokkum. Ik heb op beide plaatsen heb ik naaimachines staan. En als het echt af moet, ga ik thuis verder als ik het in Dokkum niet afgekregen heb. Prachtig. Want we zullen je nog meer, hè? Het is leuk, want ik zul je zelfs moeds aan lezen en alles. En wandjes. Dit is, ja? Dat is allemaal lekker soepel. Ja? En dat is ook leuk als er een rand van krulletjes uitsteekt. Maar dit is bijvoorbeeld een voorbeeld van sloffen van Gotlandhuiden. Deze? Ja? Maar nu is dit een wat dikkere huid. Maar de meeste huiden van de Gotlanders die zijn te slap om daar sloffen van te maken. Och. En daar gebruik ik dus Tesselaar-huiden voor. En daar is dit een voorbeeld en van. Dat is deze weer. Dat is ongeveer mijn schoonmaat, hè? Nou, dit is inderdaad een herenpantoffel. Ik heb hem ook een beetje stoerder gemaakt met hier een hielversteviging en een handig lusje om vast te houden om het aan te trekken. Maar dit zijn dikkere huiden van Tesselaars. En hoe lang wordt het nou voordat dit zo maken is? Als ik begin te snijden en totdat hij helemaal klaar is, nou, daar heb ik 3,5 à 4 uur voor nodig.
Oh, nou dat krijg mijn zomerradio. Dat, En dit, want dit vind ik natuurlijk prachtig. Hè? Dat wil ik even op een holla. Wil ik zelf even vielen hoe warm het is. Ken dat? Maak dat even op wat? Deze is jou te klein, want dit is een, die past net. ja, dit is een damesmodel. En die moet nog dit is een bestelling. Damesmodel, ja, dat past me net. Ja, die moet nog afgewerkt worden. Oké, maar die dat is is een herenmuts, die zou jou kunnen passen. Oh, die Dus mag zet even die maar passen. even. Oké, maar een beetje hoor. Ja, ik hou hem even vast. Kan je even de meesten vertellen wat het is, steeds maar. Oh ja. Vertel maar. Ja, dat is, deze heb ik dus gemaakt van de huiden van het Schotlandschaap. En het is een grote muts. Hij is lekker diep. Ja, hij is goed, Jip. Dus ja, dat klopt. Als het heel koud wordt, en dat hopen we, dat we eens een keer een flinke koude winter krijgen, Elfsteden dan krijg jij geen koud hoofd. Dan krijg ik geen kool. Nee. Ik vind het superleuk als je best wordt. Ja. Doe list nog een prettig in. Doe ik nog gewoon via mij wat Ik ben nu aan het modellen. omtekenen en straks ga ik het uitsnijden. Nou, hartstikke Nou, leuk. je kan hier niet, want ik heb de machine hier niet. Nee, dat wordt een beetje lastiger natuurlijk. Maar, nou, we gaan even waarom de bouw. Ik bouw, kijk even deze mutsje in. En dan komt er dadelijk weer waarom. Alvast bedankt voor de komst. En we komen straks nog wel even helpen. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Dit is al je rocker allemaal. De kornmes net helemaal. Hans? Ja? Beste, hé? Ik wil niet lucht. Hansje? Ja. Is dat wel goed, hè? Een beetje make-up en al. Nee, doe maar niet. Doe maar niet.